De commissie Herdenking 45-jaarsrevidentie heeft op vrijdag 13 november 2020 een persconferentie gehouden. Daarbij is voorzitter Pratap Gurdayal ingegaan op de activiteiten die in dat kader zijn gepland. De nadruk is er vooral op gelegd dat de activiteiten aangepast worden uitgevoerd met een achtneming van de geldende COVID-19-protocollen. Het publiek zal de activiteiten op 25 november live via de televisie en social media kanalen kunnen volgen. Wat wij tot nu toe hebben georganiseerd, ga ik nu aan u prijsgeven. En dan wil ik beginnen met de activiteit op 25 november aanstaande. We gaan vroegsmorgens beginnen met de 21 minuut schoten. Dat is gangbaar. En daarvoor is natuurlijk Nationaal Leger verantwoordelijk. Dus de hele invulling wordt door NL gegeven. We gaan vervolgen. Om 10 uur is er een buitengewone openbare vergadering van de Nationale Assemblée. Ik noem het ook hier omdat we toch wel een deelverantwoordelijkheid hebben met de organisatie. Omdat we hebben afgesproken en goedkeuring gehad om verder te gaan met de organisatie van de voorzitter van de DNA. Dat deze openbare vergadering zal plaatsvinden ook op het plein. Tijdens deze openbare vergadering, buitengewone openbare vergadering, duurt tot 12 uur. Vervolgens vangen we aan met onze derde activiteit. Dat is defilé van de gewapende machten. We beginnen om 11:50 daarmee. En het zal ongeveer een uur in beslag nemen. U moet rekening houden dat dit defilé zal bestaan uit twee delen. Lopende deel en gemotoriseerd. En het is 45 jaar, dus in achtneming van alle COVID-protocollen willen we toch iets beter doen dan zeg maar tijdens de inauguratie. We hebben deze keer een andere dimensie toegevoegd en dat is dat deel van optocht van culturele groepen en ook een rijdend deel, dat zijn de bikers. Met dit deel willen we beginnen om 1:15 tot 2:15. Er zullen tot nu toe hebben 10 culturele organisaties bij ons aangemeld en 1 uit Frans-Guyana. Dus we hebben nu op dit moment 11 groepen die gaan participeren in dat deel van de culturele optocht. Het aantal hebben we aangegeven, ze kunnen gaan tot 40, liefst beneden 25, maar op het moment dat 40 deelnemers participeren, dan gaan we 2 groepen van 20 maken. Die COVID-protocollen gaan in de acht worden genomen en de tussenafstand tussen 2 groepen gaat 15 meters worden. Dus nogmaals, als er een groep komt met 40 personen, dan maken we 2 groepen van 20. Met natuurlijk de officials erbij. De mensen die gaan participeren aan de optocht, die gaan verzamelen onder supervisie van ons, van onze mensen, van onze officials, aan de grote combiweg. Ja, mondkap op en de physical distance gaan we blijven corrigeren. Totdat het moment aanbreekt dat ze beginnen te move. Ze gaan lopen zoals rode route dat aangeeft. Ze komen tot naar het defileerd podium waar de president op staat. Ze gaan even rechtsom draaien. 10 seconden, ze gaan precies 10 seconden de gelegenheid krijgen om de president te groeten. Op zijn of haar eigen wijze. Daarna gaan ze links afslaan. Die bussen die de mensen afzetten aan de grote combiweg, rijden terug naar Wakapasi. De mensen lopen door. Zonder enige stagnatie gaan ze in de bussen. En de bussen hebben de instructies gehad om gelijk weg te rijden. Niemand gaat een rechtsomkeert maken en op het plein komen. Dus die crowd control en dat management
gaan we heel strak houden. Wij als commissie hebben reeds in het begin een onderlinge discussie gehad wat voor karakter de viering, CQ de herdenking, zal hebben. In het begin sprak iedereen van viering, maar 45 jaar onafhankelijkheid moet eigenlijk ons leven lang in de geest blijven. En wie heeft onafhankelijkheid beleefd? Hoe is onafhankelijkheid verlopen? Wat hebben wij als volk ervan gemaakt? Dat zijn allemaal zaken waarover wij ons zouden moeten bezinnen. Vandaar dat wij vanuit de commissie hebben gezegd dat we met medewerking van het ministerie van Onderwijs gaan werken aan educatie. En het volgende is uit de bus gekomen. Wij zullen in het regulier onderwijs, in het programma van de basisscholen, de VOJ-scholen en het VOS, gaan we het onderwerp onafhankelijkheid laten behandelen binnen het regulier curriculum, dus in het programma, en dat het ook zal worden getoetst. Ik moet zeggen dat de nationale zelfstandigheid van de Republiek Suriname een belangrijk moment is in de stadkundige ontwikkeling van de Republiek Suriname. Een belangrijke ontwikkeling welke mij terugvoert naar 19 november 1975, waarbij in het parlement met algemene stemmen aangenomen is de concept grondwet van de Republiek Suriname. De grondwet welke de basis vormt van onze natie, van onze staat. Het was dezelfde vergadering van 19 november 1975, waarbij aan de orde is gebracht de landsverordening voor de wijziging van de Rijkswet ter beëindiging van het statuut van de Republiek Suriname. Omdat met de beëindiging van de het statuut van de Republiek Suriname de nationale onafhankelijkheid, de zelfstandigheid van ons land een feit is geworden. Het was op 24 november 1975 dat eveneens met algemene stemmen in het parlement, het was 24 november dat met algemene stemmen in het parlement goedkeuring werd gegeven aan de nationale vlag. De nationale vlag welke op 00 uur van 25 november 1975 in het André Kamperveenstadion langzaam werd gehezen, terwijl tegelijkertijd langzaam werd neergehaald de Nederlandse vlag. Het moment dat de Surinaamse vlag de top van de vlaggenmast had bereikt, was het één gejoel, een applaus, een felicitatie, omdat de Republiek Suriname gestalte had gekregen. Suriname was een soeverein land geworden. Suriname was een eigen nationale natie geworden, een soevereine staat. Mijn mensen, dat was het moment dat voor ons van bijzonder grote betekenis is dat wij met plezier en met genoegen en met nationale trots mogen terugblikken naar dat moment van de stadkundige ontwikkeling. De vlag. De vlag welke werd goedgekeurd en de vlag welke werd gehezen op het moment van nationaal worden, soeverein worden van onze staat, is een rechthoekig veld met twee groene banen die symboliseren de vruchtbaarheid en nieuw Suriname. Twee witte banen die een symbool zijn van gerechtigheid en van vrede. En een rode baan welke symboliseert
de liefde voor het vaderland Suriname. In het midden van de rode baan is er een ster, een vijfpuntige ster. De vijf punten die de eenheid in Suriname symboliseren. Eenheid van etniciteit, eenheid van geloof, eenheid van cultuur. Eenheid onder de samenleving. En de kleur groen, dat is een symbool voor een gouden toekomst voor de Republiek Suriname. Mijn mensen, de betekenis van de nationale onafhankelijkheid nader bekeken, moeten we met heel veel trots en met genoegen constateren dat wij in onze republiek beleven vrijheid van godsdienst, vrijheid van in harmonie. Het samenleven in harmonie, het samenleven in vrede. Respect elkaar hebben voor elkaar. Dat zijn waarden welke Suriname kenmerken als een uniek land in de wereld.